Steeds meer meisjes gaan op voetbal, vooral door de groeiende populariteit van de Oranje Leeuwinnen. En op Urk bestaat al sinds 2017 een voetbalschool voor meisjes, waar elke week tussen de 50 en 60 spelers komen trainen. Ja, verslaggever Rob Brouwer is vanmiddag bij de voetbalschool. Ja, Rob, is de training nu bezig? Ik ga even achter me kijken. Ja, inderdaad, de training is nu bezig. Er staan talloze meisjes en die staan hier gewoon op het hoofdvoetbalveld van Urk. Fokke Jan, jij bent trainer. Mag dit zomaar? Ja, vandaag mag dat. Het is woensdagmiddag en dan is het hoofdveld van de dames en van de meisjesafdeling. Oké, nou, hartstikke leuk om eens een keer op zo'n echt voetbalveld dan natuurlijk te trainen. Uiteraard. Ja. Jij bent zelf ook trainer. Wie train jij hier? Ik train een ploegje uit de kabouters, daar zit mijn jongste dochter bij. En die voelt ook op de voetbalschool en die is nu ook bezig. Ja, want hoeveel meiden staan hier nu ongeveer op het veld? Ja, ongeveer 30, 40 meiden. Aha, en dat zijn allemaal meiden van de club of gaat het echt om de school? Is het gescheiden? Er zitten ook meisjes op die nog niet op de club zitten, maar die spelenderwijs in contact komen met voetbal. En ja, als ze dat leuk vinden na een paar keer, dan kunnen ze lid worden van SU. En doen velen dat? Velen doen dat. Ja. En sommigen vinden het ook niet leuk en die zien we dan ook nooit weer terug. Nee, zie je dat meteen, na de eerste les al, dat ze het niet leuk vinden? Hoe zie je dat? Nou, voetbal moet je natuurlijk leuk vinden, ja. Anders ga je het niet doen. Dus, ja. Maar waar zie je dat aan? Daar zitten ze langs de kant of doen ze niks? Dat vinden ze stom en ja. Dat laten ze ook wel merken. Wat gebeurt hier nu achter? Want hier wordt nu op dit ogenblik getraind. Wat wordt hier precies getraind bij de meiden? Nou, voornamelijk techniek. Uiteraard een beetje spelplezier. Laten terugkomen. Ook het sociale aspect komt naar voren. En afsluiten doen ze natuurlijk altijd een partijvorm. En wat bedoel je met sociale aspect? Een sociaal aspect dat je gezellig met meiden op woensdagmiddag na de school, want zondagmiddag hebben ze vrij, dat je gewoon lekker bezig bent met z'n allen. En daar doe je ook vriendinnen mee op. Het begon allemaal dus in 2017, wat jullie in de studio al verteld hebben. Dat was natuurlijk, die Nederlandse meiden die waren natuurlijk goed bezig. En wat gebeurde er toen hier op Urk? Ja, Arie Hoekstra zei toen van, daar ben je lekker mee, dat die Leeuwinnen zo goed doen. Ja. Toen kregen we een gigantische aanwas van meiden en vrouwen. En veel teams zaten helemaal propvol. En toen is er eigenlijk wel een soort ledenstop geweest bij SU. Mm-hmm. Dus de meisjes die toen op voetbal wilden, ja, die konden nergens terecht. En toen is het idee van voetbalschool bedacht. Zodat ze evengoed elke woensdag bezig konden. Toen kwam Arie dus, want je noemde net al Arie. Wie is Arie precies? Arie Hoekstra is eigenlijk een beetje de aanjager van het vrouwenvoetbal hier in Urk. Ja. Samen met Lilian. En die hebben het eigenlijk helemaal opgezet. En het groeit nog steeds. En sindsdien is het lekker druk op de velden, ook met vrouwen? Ook met vrouwen, ook met meisjes. Ja. En dat is gezellig om te zien. Ja, we moeten hier ondertussen wel even uitkijken, want af en toe komt er een bal onze kant op. Die meiden, want dit zijn de jonge meiden natuurlijk. Ja, dit zijn meisjes onder de 13 en onder de 11 jaar. Ja. En is het alleen populair dan bij die kinderen of zijn er al wat oudere meiden ook actief? Nou, de oudere meiden zitten natuurlijk op de middelbare school. Ja. Dus die hebben meestal wat 4 uur school. Die komen straks aan de beurt. Oké, dus die nemen zo meteen het veld eigenlijk over. Ja. Ja. Je noemde net al Arie. Arie is de aanstichter van het vrouwenvoetbal. Ga ik zo meteen mee praten. En ook met twee van zijn voetbaltalentjes. Dat zo meteen. En op Urk staat nog steeds onze Rob. Die is daar bij de voetbalschool voor meisjes. Die in 2017 is opgericht. En Rob, je hebt inmiddels wat van die voetbaltalentjes verzameld, zie ik. Playboy's eind wil ik. Ja, dat klopt. En de ballen die vliegen hier echt in het rond. Arie Hoekstra, de trainer, die gaat er nu een vangen. Kijken of hij nog talent heeft. Hupsakee. Hartstikke goed. Arie, talenten. We staan naast twee van jouw pupillen. Gaan we zo mee praten. Maar ik wil het eerst eventjes met jou hebben over voetbal. Dat is natuurlijk aan je passie, of niet? Ja, vanaf kindsbeen af. Ja, ik neem aan dat je ook bij SC Urk hebt gespeeld. Daar heb ik ook gespeeld, ja. Je bent een levende legende? Nou, dat weet ik niet of dat zo genoemd wordt, maar zo noemen ze het wel, ja. Maar je zit al zo lang bij SC Urk. Sinds tegen 2017 stikt het hier van de vrouwen. Hoe was het daarvoor? Nou, met de vrouwen was het toen een beetje komen en gaan.
Dan had je 2, 3 jaar had je een vrouwenteam. En dan was hij zo weer een jaar of 5, 6 was het weer weg. Ja, en toen op een gegeven moment toen waren er ja, zo'n beetje 3 vrouwenteams. En toen mijn vrouw, die daar loopt te ballen, die kwam een keer met het idee te zeggen: Arie, is het niet eens verstandig dat jij eens met dat vrouwenvoetbal gaat bezighouden op Urk? Om dat een beetje op een beetje niveau te krijgen. En wat zei je toen? Ja, ik zat bij de jeugd bij Urk. En dan moet je wel even een paar stapjes terug. Maar ja, dat is een vrouw, hè. Dus ik heb dat opgepakt. En ik heb dat zachtjes aan, heb ik dat bij je oplopen bouwen. Ben toen met jeugd begonnen. En toen langzamerhand de boel opgebouwd. En op dit moment is dat nu 1 jaar of 12, 13 terug dat we daarmee begonnen zijn. En momenteel hebben we de hele boel op de rit. Ja. En, met natuurlijk hoogtepunt 2017. Toen wist je niet even niet meer hoe je het aan moest. Ja, dat is, we hebben af en toe een paar hoogtepunten. We hebben toen een hoogtepunt gehad ja, dat we zeg maar met meiden die op de wachtlijst bleven staan. En ja, wat moet je daarmee? Daar hebben we dus een oplossing voor bedacht om op woensdagmiddag met 10 meiden lekker te gaan ballen. En gewoon bezig zijn. En dat is uitgegroeid tot een, ja, wij noemen het de voetbalschool op woensdagmiddag van SVU. En dat is begonnen met 4 meiden en momenteel zitten we tussen de 50 en de 60. Ongelooflijk. Ja, en we staan nu, want ze zijn allemaal natuurlijk goed. Maar we staan hier bij 2 van jouw talenten. Stel ze maar even voor. Nou, dat is Annelies Barends. En dat is Anne Ko. En dat zijn zeker 2 opkomende talentjes. Ja. Annelies, hoe lang voetbal jij al bij FC Urk? 4 jaar. En waarom ben je op voetbal gegaan? Nou, het leek me wel een leuke sport en ik vond het leuk omdat het een teamsport was. Je bent goed in teams, je kunt goed samenwerken? Ja. Oké, wat vind je het leukste van het voetbal? Ja, dat het een teamsport is. Ja. En wat ben je voor, hoe sta je in het veld? Ik sta spits. Spits? Oké. En hoe vaak scoor jij? Heb je bijvoorbeeld vanmiddag gespeeld? Heb je al veel gescoord? Zaterdag heb ik 4 keer gescoord. Ja. Anne Ko, hoe lang ben jij hier al als voetballer actief? Ik denk 2 jaar. En waarom ben jij hier op voetbal gaan? Nou, mijn vader zat vroeger ook op voetbal, maar die mocht niet meer voetballen door zijn enkel. En ik vond het ook heel leuk, want we voetballen ook altijd op school. En toen vroeg ik aan mijn ouders, mag ik op voetbal? En toen heb ik dat eigenlijk als een soort Sinterklaas cadeautje gekregen. Doe maar. En heb je ook nog broertjes en zusjes? Ik heb een broertje van 1 jaar en een zusje van 9. Oké. En voetbalt je zusje ook al of niet? Ze komt heel soms op de voetbalschool, maar ze voetbalt niet echt heel veel. En hoe is dat bij jou thuis? Wordt er ook gevoetbald bij jullie thuis? Ik heb 2 broers die zitten ook allebei op voetbal en ik heb nog een zus die zit ook op voetbal. En wat vinden die broers er nou van dat jij ook op voetbal zit? Ik weet het eigenlijk niet, maar ik denk dat ze wel leuk zijn. Ze nemen het wel serieus. Ja. Ja. Want hoe staat het, Arie, met het serieus nemen van het vrouwenvoetbal hier op Urk? Nou, dus op dit moment worden we vrij serieus genomen. We hebben ook afgelopen jaar hebben we sponsoren gezocht. Dus vanaf de onder de helft tot vrouwen 1 zijn nu allemaal in het nieuw gekleed door diverse sponsoren. En daar heeft de vereniging met de BCU, dat is dus de sponsorclub zeg maar, van Urk, hebben er ook een steentje aan mee gedragen. En ja, en we worden vrij goed serieus genomen momenteel. Het is niet meer dat we ondergesneeuwde kindje zijn. En merk je dat er ook echt talent uit voorkomt waarvan je zegt van nou, goh, die zie ik nog wel eens in het Nederlands elftal spelen? Nou, met die talenten hebben we ook een ander doel bereikt. En dat noemen we de polderselectie. We hebben dus een aantal speelsters die er wel een beetje bovenuit steken. En die hebben we dus via de polder hebben we die bij elkaar gebracht. En daar hebben we momenteel een onder de 16 en een onder de 14. En daar trainen we om de week mee bij Mark Ness in Emmeloord. En met die speelsters proberen we dus het niveau ook in de polder omhoog te brengen. En ze in de piksten te spelen bij de KNVB. Dus Urk zorgt er gewoon voor dat Flevoland, of de polder in ieder geval, op de landelijke kaart komt te staan. Nou, niet alleen Urk. We hebben de Flevoboys hebben er ook bij betrokken. En die trekken de kar ook wel lekker mee hoor. Dat moet ik toegeven. En bij Mark Ness hebben we dus alle gelegenheid gekregen. Maar het is een idee wat uit Urk is geboren. En we hebben het bij de polder neergelegd. En die hebben het met mij dan aangegrepen. En die zijn dol enthousiast. Het miezert hier een beetje op dit ogenblik op Urk. Het is nog wel een lekker temperatuurtje. Is dit nou het ideale temperatuurtje voor dit voetbal? Het is het ideale weertje voor te voetballen. Alleen dat moet het gras zijn. Dan is het nog mooier.
Ah, ja, want dit is natuurlijk... Dat, ja. Maar kunstgras is prima om te trainen. Okay. Echt, dat is, we zijn er ook dolgelukkig mee. Er moesten er echt nog twee bij komen. Ja, ik ben benieuwd of je het echt meent. Meen je dat? Ja, dat meen ik serieus. Oh. Voor te trainen is dat perfect. Al voor te trainen. Oké. Arie, ik denk dat de meiden moeten natuurlijk weer wat instructies van jou hebben. Ben je een beetje lief voor ze? Of ben je streng rechtvaardig? Nou. Hoe is Arie? Lief. Hij is een supergoeie trainer. Nou, heb ik niet aan toe te voegen. Ja. Mensen, ik ga nog eventjes kijken hier langs de kant van het veld hoe het gaat met de meiden. En wie weet zie je ze dus terug ooit in dat Nederlands elftal. Of gewoon bij clubs in Flevoland of daarbuiten.